het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij deze speciale uitzending van Extra Journaal. Een speciale uitzending omdat Curaçao een nieuwe regering heeft. Het kabinet Pisas is vandaag beëdigd. En dat betekent dat er nu 7 ministers zijn beëdigd. De gouverneur heeft dat vanochtend gedaan in Haforti. En daarin benadrukte ze dat Curaçao momenteel in buitengewoon moeilijke omstandigheden verkeert. Dat heeft te maken met de slechte economische situatie die nog verergerd is door de coronasituatie. Zij riep het nieuwe kabinet op om werk te maken van een verbetering van Curaçao, van samen te werken, van een Curaçao dat weer trots op zichzelf kan zijn. Daar moet natuurlijk gebruik worden gemaakt van alle talenten die er op Curaçao zijn, maar vooral de gouverneur vroeg ze zich in te zetten voor iedereen op Curaçao. Het is een regering voor iedereen, niet alleen voor de partijen, voor de mensen die op de partijen gestemd hebben. Het was een vrolijke bijeenkomst, dat kent u, bij een beëdiging van een nieuw kabinet. We spraken met enkele nieuwe ministers, waaronder de nieuwe gevolmachtigde minister Carlston Manuel, de gevolmachtigde minister van Curaçao in Nederland, de minister van Volksgezondheid Dorothy Janga Pieters en de nieuwe minister van Bestuur, Planning en Dienstverlening Ornelio Kit Martina. Meneer Manuel, gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Gevolmachtigde minister, u stond al langer op de posters, aangekondigd gevolmachtigde minister, nu is het zover. Wat is volgens u de belangrijkste stap die u moet nemen? Nou, ik denk dat ik eerst moet gaan oriënteren daar, wat er aan de hand is, dus wat er allemaal speelt daar. En natuurlijk, zoals u al weet, werkt de gevolmachtigde minister namens een instructie van de Raad van Ministers in Curaçao. Ja. Dus het moet eerst afwachten tot de instructies en dan kan ik pas even aan de werk. U kunt het niet op uzelf, u vertegenwoordigt... Het gaat via de regering, ja, van Curaçao. Maar u heeft zich voorbereid. Wat zullen zeg maar de belangrijkste punten zijn nu voor u? Nou, op dit moment durf ik het niet te zeggen. Nee, want ik weet niet alles wat er nu speelt in het huis, in Curaçao's huis natuurlijk. Maar op het moment dat ik daar ben, dan kom ik wel over terug, ja. Heel veel succes. Dank je. Bestuur, Planning en Dienstverlening, het ministerie. U bent de nieuwe minister. Gefeliciteerd. Hartelijk dank. En we zijn klaar om met de werkzaamheden te beginnen. Ja. De accent zal liggen bij de digitalisering. Ja. En ook de nulmeting zullen we daarmee beginnen. Ook zal er een commissie opgericht worden om te kijken naar de benoemingen van de laatste 3 maanden. Of alles netjes is verlopen. Dat is belangrijk. En heeft u al een overgangsdossier gekregen van uw voorganger? Ja, met mijn voorganger heb ik een afspraak om morgen dat ze zal overdragen. Overdrachtsdocument. En dat u zegt de laatste 3 maanden, is dat omdat er aanwijzingen zijn dat iets niet goed gegaan is? Of nou, we lezen allemaal de krant, onder andere de Extra. En dus we weten dat er vragen zijn over wat er laatste benoemingen. Dus daarom dat het even gecontroleerd wordt, zoals altijd. Perfect. Hey, bedankt en succes. Dank u wel. Van harte gefeliciteerd, de nieuwe minister. Hoe voelt het? Nou, het is spannend, het is heel leuk en ik sta er helemaal klaar voor. En bent u er ook klaar voor? Wat heeft u de afgelopen tijd gedaan om u voor te bereiden voor deze post? De afgelopen tijd heb ik heel veel stakeholders, zo zeg ik dat in het Nederlands, heb ik met heel veel mensen gesproken om te horen waar alle pijnpunten staan. Want dat is heel belangrijk. Hè? Je moet toch weten waar de pijnpunten zijn. En dat je dan van tevoren samen met iedereen kan denken aan goede oplossingen. Want dat is wat we nu nodig hebben. De gouverneur die zei bij de beëdiging dat we onder buitengewoon moeilijke omstandigheden leven nu op Curaçao. Is dat ook zo? Dat herken ik helemaal. En wat ik ervan overtuigd ben is dat we nu met een andere manier van denken moeten aankomen. We moeten van out of the box gaan denken. Niet dezelfde manier vervolgen. Dezelfde manier. We moeten niet met dezelfde gewoontes doorgaan, want anders kunnen we niks oplossen. We moeten gewoon met nieuwe initiatieven komen, nieuwe denkwijzen. En ook echt erover nadenken hoe we het beter kunnen doen voor de bevolking van Curaçao. De bevolking van Curaçao moet er gewoon beter van worden. En wat is het belangrijkste punt waar u aan gaat werken? Het belangrijkste punt waar ik ga werken is gewoon een verbetering van het levensomstandigheden op Curaçao. Kijk, de levensomstandigheden op Curaçao zijn de laatste jaren ontzettend achteruit gegaan. Ik bedoel, de pandemie die heeft de hele wereld aangepakt en ook Curaçao. Maar het is nu tijd dat we aandacht gaan besteden aan de mens.
aan de mensen. En niet alleen maar eromheen, maar aan de mens. We gaan de mensen aandacht besteden. Zorgen dat de mens dus nummer 1 beter en gezond is. Betere verzorging geven. Maar ook dat hij dus werk kan vinden. Dat hij kan werken. En dat hij dus zijn hele levensomstandigheden gaat verbeteren. Maar daarvoor moet u samenwerken met andere ministeries? Daarvoor moet ik samenwerken met andere ministeries. Wat ik wel eens al gezegd heb. We kunnen niet apart gaan werken. We kunnen niet als supercoach gaan werken. We moeten gewoon samen gaan werken om een goede resultaat te kunnen bereiken. Succes! Dankjewel. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.